lief hart. De grond zakt onder mijn voeten weg. Oh, een ramp is het. Ik heb gehoord, beste vriend, dat mijn moeder terug is. Dat uw moeder terug is? En dat haar boot deze morgen is aangekomen. Deze morgen is aangekomen. En dat zij van plan is mij te laten trouwen. U te laten trouwen? Met de dochter van Signor Geronte. Signor Geronte? En die dochter is al op weg vanuit Marseille met de bedoeling dat te doen. De bedoeling dat te doen? En dat nieuws komt van mijn onkel. Van uw onkel? En die wist dat uit een brief van mijn moeder. Een brief van uw moeder? En mijn onkel weet al wat we hebben uitgespookt. Al wat we hebben uitgespookt? Maar al, ik op het domme. Zeg toch eens iets van alles na te klagen als een papegaai. Papegaai, wat moet ik zeggen? Alles wat u zegt klopt, los erop. Ja, geef me dan tenminste goede raad of zo. Zeg wat ik nu moet doen. Mama jongen, ik zou zelf ook wel wat goede raad kunnen gebruiken. Ik lig helemaal aan het dingelen door die lozele terugkeer. De dingelen zijn wederzijds. Als mijn moeder hierachter komt in Silvestro, dan barst hij een stortvoet van verwijten uit. Zeker weten. Een stortvloed van verwijten op de avond kunnen zo geen kwaad. Ik kom er zo goedkoop niet van af. Ik zie al een stortvloed van oorvijgen op me afkomen. Verdomme. Hoe kom ik uit deze verschrikkelijke nest? Dan had je moeten denken voor u erin stapte. Ja, zeg, het is niet het moment om te zeggen. Zeg niet dat ik het niet gezegd heb. Wat moet ik nu doen? Ik zou het niet weten. Hey, Stefano, maak eens. Kijk, signor Ottavio. Wat is er, wat scheelt? Kijk, hoe zit? God, schatje, jongen. Ik word zot. Ik word een onzel. Ik ben de ongelukkigste man van de wereld. Het is niet waar. Hoe kan dat nu? Oh. Je weet niet wat mij overkomen is. Mijn moeder en Signor Geronte hebben zomaar besloten mij te laten trouwen. Is dat zo verschrikkelijk? Je moest eens weten wat er is. Ah, vertel het eens al. Je weet toch dat ik altijd luister als er een jonge gast in de knoop zit? Capino, als jij eens kunt bedenken om mij deze nachtmerrie te halen, hè. Ik blijf je helemaal even dankbaar. Nou ja, er zijn maar weinig dingen die mij niet lukken als ik er eenmaal met tanden heb ingezet. Ja. Onze lieve Heer heeft mij gezegend met een zeker talent voor briljante invallen. Ja. Zonder te stoeven zou ik willen zeggen dat ik een meester ben als het erop aankomt hier en daar iets bij te verdienen of iets recht te trekken wanneer iets kromgelopen is. Hè? Chocolade? Ja, er is niemand met zo'n goede reputatie in dat soort zaken als ik. Maar ja, talent in die dingen wordt niet meer beloond deze dagen en sinds de zaken tegen zitten ben ik ermee gestopt. Wat voor zaken? Wat staat er tegen Capino? Ja, een klein meningsverschil met de wet. Met de wet? Ja. We waren niet akkoord over een bepaalde kwestie. Ze waren niet akkoord. U moet weten, ze hebben mij heel slecht behandeld. En ik was zo verbaasd over de ondankbaarheid van de medemens, dat ik mezelf voorgenomen heb om nooit nog een vinger uit te steken om gelijk wie in gelijk wat bij te staan. Maar als het om te luisteren is, ga je gang. Goed, Capino, je weet dat mijn moeder en Signor Geronte, de vader van Leandro, 2 maanden geleden samen zijn vertrokken op handelsreis met gemeenschappelijke zaken. Juist, ik kan opvolgen. Ja, en dat ze Leandro en mij hier hebben achtergelaten. Ik onder de hoede van mijn lijfwacht Silvestro en Leandro onder die van u. Juist, ik volg. En ik heb mij uitstekend van deze taken kwijt. Ja, ik weet het. Enfin, een tijdje geleden kwam Leandro een jong meisje tegen. Een jong zigeunermeisje, zeg ik net aan. Juist, ik En volg. wij zijn boemverliefd op haar. Ik volg. Ja, ik zei ze de beste maat. En de nam me eens mee om ze eens te zien. Nou, ik vond ze wel schoon, ze man is zo schoon als zij zei. Maar hij was alleen nog maar over haar bezig, dag en nacht. Er ging geen minuut voorbij, hij zat te stoffen over haar schoonheid en haar verstand en haar charme te prijzen. Enfin, uiteindelijk nam mij het kwalijk dat ik niet zo smoot verliefd was als hij. Wow, moment. Ik kan hem mee volgen. Op een mooie dag. Ah. Ik ging met Leandro mee om zijn lief te bezoeken. En toen hoorden we in een klein zijsgaatje het geluid van snikken, gemengd in een vloed van tranen. Ja, we vroegen ons af, wat gebeurt daar? Ja, natuurlijk, dat vraagt u dan af, hè. Wat gebeurt daar? Ja, we waren alle 2 nieuwsgierig. En we gaan naar dat klein huisje. En in dat klein huisje zie je een klein kamertje. En in dat klein kamertje lag een oud vrouwke. En naast dat oud vrouwke zat een meisje. In tranen, jongens. Oh, dat was het verschrikkelijkste sublimes wat ik ooit gezien heb. Oh, gelijk wat ik had een meisje had erin uit. Het had verschrikkelijk uitgezien. Ze had niks aan. Oh, dat lompen. Oh, en haar haar viel zo met hard op haar schoudertjes. Oh, maar zelfs zo schittert ze schoner dan de helder. Ja, ik begin te verstaan wat ik er naartoe wil.
maar huilend wierp ze zich een paar knieën naast die oude vrouw en ze noemde haar moeder. Oh, heel ontroerend. En ik neem aan dat de ene golf van liefde de andere dit toch wel... Scapino, nu zou je van je jank zeggen. Ja, rustig hier. Als je zo verder doet, dan zitten we morgen nog aan. Ik zal het even afmaken. Zijn hart ontvlamt. Hij kan niet meer leven zonder haar. Hij staat constant voor haar deur, gelijk een puber met puisten. Hij wil dat meisje troosten met zijn bezoek. Hij smeekt, hij kwijlt, hij doet zich voor als een ferm stuk. Maar pak niet. Ook al is dat meisje arm en heeft ze geen geld, hij moet zijn handen thuis houden. En ze stelt hem voor, als hij haar toch zo graag ziet, dat ze maar moeten trouwen. En hij denkt, piekend, pijnlijk zijn hersenen. En hij weet niet hoe hij zich moet houden. Enfin bon, hij is nu 3 dagen getrouwd. Voeg daarbij de onverwachte terugkeer van zijn moeder, plus het feit dat hij moet trouwen met een ander meisje, de dochter van Signor Geronte. Met andere woorden, hij zit in de puree. Het is ermee gedaan. Ook al heeft dat meisje een schoon en décolleté, hij moet ermee aan los zijn weet. Voilà. Schoon gezegd. Ja, en ik heb geen geld, er zijn nog veel minder. Wat moet je nu doen, Scapino? Dat het probleem? Ja. Dat speelt al 20 jaar toneel in geel en dat weet niet hoe een simpel klein probleem moet opgelost worden. Jezus, joh. Ik was misschien zo groot, hè? Allee, zoiets, hè? Toen ik al problemen oploste die misschien 1000 keer moeilijker waren dan dit. Moest dat klein gerechtelijk misverstand er niet zijn geweest. Ik zou aan de verleiding niet kunnen weerstaan. Zou jij ons kunnen helpen, Scapino? Doe! Ik heb het al gezegd tot Aaf. Graag. Maar ik heb het mezelf voorgenomen. Nooit meer. Al is het voor het schoonste meisje van heel Napels en omstreken. Oh, maar je zou eens moeten zien, Scapino. Ja, laat maar.